Welkom allemaal bij jullie boodschap voor dinsdag 10 oktober 2023. We gaan meteen beginnen met het dierorakel. Ik heb de kaarten voorgeschud op de energie voor aankomende dinsdag. En de boodschap die er naar voren wil komen is kaart nummer 23, de kanarie. Zing je eigen lied is de eerste boodschap op deze kaart. En ik ga de kaart erbij nemen, het boek erbij nemen om... De boodschap aan jullie voor te lezen van de boodschap van de kanarie. Deze kaart helpt je om je eigen stem te vinden en te uiten wat er in je hart leeft. Wees vrij om je innerlijke licht te ervaren en te laten schijnen. De spirit van de kanarie zingt om je eraan te herinneren dat je vol blijdschap zit en om je te steunen in het zingen van je eigen lied. Nu is het moment om de wereld te laten zien wie je werkelijk bent. De boodschap van de kanarie is dat je vrij bent om jezelf te zijn en je meest diep gekoesterde verlangens te uiten. De wereld wil jouw lied horen. Als je vraag betrekking heeft op een relatie, dan word je helemaal opgeroepen om ten volste jezelf te zijn. Want alleen dan zul je harmonie en blijdschap vinden. Je kunt alleen zo mooi muziek met anderen maken als je zuiver zingt. De beschermende boodschap van deze kaart is: laat je niet je ware stem horen. En probeer je misschien het lied te zingen waarvan je denkt dat mensen het graag willen horen in plaats van die van jezelf. Je creëert een kooi om je leven als je alleen datgene toont waarvan jij denkt dat het je zal helpen om erbij te horen. En om dat te ontvangen waarvan jij denkt dat je het nodig hebt. Verberg je je ware zelf en vertel je anderen een veilig verhaal over jezelf omdat je bang bent dat ze je te anders zullen vinden als ze de waarheid weten. De kanarie wil je de kracht geven om jezelf op een meer authentieke en eerlijke manier te uiten. Natuurlijk zal niet iedereen zich daarin kunnen vinden. In feite wil niet iedereen horen of accepteren hoe origineel en uniek je bent. Hier moet je helemaal geen aandacht aan schenken. Er zullen zich als bij toverslag meer dan genoeg mensen gelegenheden en mooie nieuwe ervaringen voordoen als je de deur van je eigen kooi opent en er vrij uitvliegt. De spirit van de kanarie juicht je toe en wil je laten weten dat je veilig en geliefd bent. Heb de moed om uit te vliegen. Ontdek je eigen stem en zing uit volle borst. De wereld heeft behoefte aan jouw ware lied. Zing je eigen lied en ben niet bang om anders te zijn. Doe je niet anders voor omdat je het gevoel hebt er misschien anders niet bij te horen. Maar ben jezelf, durf je eigen lied te zingen. Is de boodschap. Een hele mooie boodschap voor dinsdag. Ik heb voor jullie de maankaarten geschud. Onder op het dek hebben we geloof in het onmogelijke. En universum, wat mogen we nog meer ontvangen? Wat mogen we nog meer ontvangen? Ja, voor dinsdag 10 oktober. We hebben de kaart. Iedereen zal winnen. En dan. Mediteer. En denk na. En laat de wereld zien wie je echt bent. Ja, en dat komt overeen met die boodschap van de kanarie. De wereld laten zien wie je echt bent. Onder op het dek hebben we nu spiritualiteit en praktijk in evenwicht. Ik leg hem hier neer. En we gaan de tarot kaarten schudden. En kijken wat er tevoorschijn mag komen. Er kwamen nogal wat kaarten naar voren. En ik wist niet wat ik daarvan moest denken. Dus ik denk, ik ga het ook niet vermelden. We gaan gewoon kijken wat eruit mag komen. Kijk, de duivel was een van die kaarten die ook tijdens het voorschudden naar voren kwam. En ligt nu onder op het dek. En dit is in dit dek, de Angel Wisdom Tarot, is dit ego. De illusie vast te zitten en het accepteren van de verantwoordelijkheid over je eigen situaties en aan de hand daarvan keuzes maken. Keuzes maken op je weg naar geluk. En ja, zoals we allemaal wellicht weten, de duivel kan te maken hebben met ongezonde situaties, kan te maken hebben met bepaalde patronen, het kan te maken hebben met verslavingen, ego, verleidingen. Ergens aan blijven vasthouden waarvan je weet dat het eigenlijk niet goed is. Dus we gaan het zien. Universum, wat is de belangrijkste boodschap of boodschappen, inzichten die we mogen verkrijgen voor dinsdag 10 oktober? Wat zijn de boodschappen voor dinsdag
10 oktober. 3 kaarten voor dinsdag 10 oktober, alsjeblieft. Koningin van Kelken. Schorpioen, kreeft, vissenenergie. Die duivel die we net zagen, hadden we steenbokenergie. Maar we hebben hier iemand die heel liefdevol is. Iemand die heel veel compassie heeft voor anderen. Dit kan ook iemand zijn die heel spiritueel is. Helderziend, heldervoelend, meevoelend, empathisch. Maar ook iemand die heel graag voor anderen zorgt. Zichzelf daarbij soms vergeet. Zichzelf opoffert voor een ander. Maar iemand die haar hart volgt, haar intuïtie volgt. Vertrouw je intuïtie. Dit is ook iemand die een hele diepe liefde voelt voor familie en vrienden. Hele zorgzame energie voor dinsdag. We mogen nog meer ontvangen. Maar de boodschap is, als je heel veel bezig bent met het altijd klaarstaan voor anderen, het zorgen voor anderen, zorg ook voor jezelf. Doe ook datgene wat jou gelukkig maakt, wat jou een goed gevoel geeft. Universum, wat mogen we nog meer ontvangen voor dinsdag 10 oktober 2023? Ja, dank u wel. Oeh, we hebben een koning. Dus we hebben een koningin en een koning. En als jullie in de energie zitten van die koningin van Kelken en de koning die we hier hebben, is iemand waar je altijd heel erg liefdevol, zorgzaam mee bent omgegaan. Deze koning, kijk, en in dit dek zit er heel, ongeïnteresseerd bij deze koning van zwaarden. En naast elkaar zit die koningin van Kelken ook met haar rug tegen de koning van zwaarden aan. De koning van zwaarden is iemand die over het algemeen heel intelligent is. Iemand die gerespecteerd wordt. Iemand die wijze adviezen kan overbrengen. Iemand die staat voor eerlijkheid. Rechtvaardigheid. En iemand die heel duidelijk recht door zee communiceert. Maar ook iemand die emotioneel teruggetrokken is. Of iemand die emotioneel niet beschikbaar is. En het kan iemand zijn waar je mee te maken hebt. In een werksituatie of in een relatie. Iemand die je emotioneel niet teruggaf wat jij hebt gegeven in een connectie met die koningin van Kelken. Universum, wat mogen wij nog meer ontvangen? De zwaarden 2. Ja, dit kan te maken hebben met het maken van keuzes. Het niet zeker weten. Je kunt voor een keuze staan, een beslissing. Waar je over na aan het denken bent. Iets wat je diep van binnen voelt met die koningin van Kelken. En de boodschap van de zwaarden 2 is ook volg je hart. In plaats van heel erg in je hoofd te zitten. En volg je hart als het gaat om jezelf gelukkig te maken. Dit kan ook te maken hebben met iemand die niet wil zien hoe de situatie is. De realiteit niet onder ogen wil zien. En iemand die zich terugtrekt en in zijn hoofd zit en het overanalyseren is. En het kan dus te maken hebben met een relatie waar je over na aan het denken bent, een beslissing wil maken om wellicht je rug te keren. Dit is iemand waar je hele sterke emotionele gevoelens voor hebt, met die koningin van Kelken. En iemand waar je rekening mee houdt, heb ik het gevoel, terwijl er van de andere kant uit niet heel veel komt. Dit is niet iemand die andersom ook rekening houdt met jou of iemand die emotioneel geeft in jullie connectie. Ja, er is balans nodig. We hebben hier heel sterk boogschutterenergie onder het dek. Balans, helende energie. Dit is een hele mooie kaart. Ook engelenbescherming. Zelfcontrole, geduldig zijn. En een compromis. Een compromis sluiten met iemand. We gaan kijken waar deze kaarten voor staan voor dinsdag. Onder op het dek hebben we hier de doodkaart.
Ja, de dood heeft te maken met grote veranderingen. Sterk schorpioenenergie. Veranderingen, transformatie. Een situatie die nu uit balans is, daar is transformatie in nodig. Verandering nodig. Balans. Met die balanskaart, de gematigheid is dat. Universum. Waarom ligt hier de gematigheid? Als algemene energie voor dinsdag 10 oktober, de gematigheid. Wauw, we hebben de krachtkaart, leeuwenergie. En de zwaarde 6. En dit is een hele mooie kaart, de zwaarde 6. Naar kalmer vaarwater gaan. Iemand die wellicht een goed advies geeft. Hoe meer balans te vinden in een situatie. Die koning van zwaarden kan iemand zijn die advies geeft. Iemand die emotioneel niet ja, betrokken is bij een situatie. Kan iemand zijn die je dus helpt om ja, je kracht, je moed bij elkaar te rapen met die krachtkaart en om een stap te zetten die balans zal brengen. Met de zwaarde 6 ga je naar kalmer vaarwater. Je neemt afscheid van een conflict situatie. Je kunt ook afscheid nemen van bepaalde denkpatronen. Met de duivel die we net zagen, kan staan voor patronen die zich steeds herhalen. Iets wat je maar, waar je maar steeds over blijft malen, maar geen beslissingen inneemt. En dat heeft te maken met de liefde, de emotionele band die je met iemand hebt. Maar ook ja, je eigen karakter, iemand niet misschien voor het hoofd willen stoten. Waarom ligt hier die koningin van Kelken? De koningin van Kelken, universum. De geliefde kaart. En de geliefde kaart, ja, dit heeft te maken met het maken van een keuze. Deze kaart heette vroeger ook de keuze. Maar de geliefde, dit kan ook soulmate, twin flame energie zijn. Iemand waar je een hele sterke band mee hebt. En het kan een connectie zijn in liefde, maar dit kan ook met familieleden te maken hebben. Vriendschappen. En het kan simpelweg te maken hebben met een keuze. Een keuze die te maken heeft met je eigen geluk. Waar sta ik op dit moment? En waar wil ik naartoe? Nog een kaart voor de koningin van Kelken. In ieder geval heb ik het gevoel dat je ja, dinsdag dus inderdaad aan het nadenken bent. Dit is al langere tijd. Met de zwaarde 2 heb ik het gevoel dat je na het denken bent over een bepaalde situatie of relatie. Waarin je weet. Het is geen ideale situatie. Het is een situatie die wellicht niet goed voor je is. Een conflict situatie kan het zijn. En je weet van binnen dat er balans nodig is. En toch cijfer je jezelf weg voor andere externe factoren of een andere persoon. Kijk, we hebben hier het oordeel. Het oordeel heeft alles te maken met de energie uit het verleden. Dit is een vernieuwing. Dit is ook een moment van wakker worden, een aha-moment. Dit heeft te maken met vergeving van jezelf, vergeving van anderen, om zo verder te kunnen. Het nieuwe binnen te laten. Beslissingen maken. Het oordeel heeft te maken met beslissingen maken. Beslissingen maken vanuit het hart. Drie kaarten hier die te maken hebben met beslissingen maken vanuit het hart, je intuïtie volgen. Universum, waarom ligt hier die koning van zwaarden? Wie is die koning van zwaarden? Tweelingweegschaal, waterman energie. En ook met de geliefde kaart hebben we dus heel sterk tweelingenergie. Een schorpioen en boogschutter komen heel sterk naar voren. Voor de koning. Van zwaarden hebben we hier het Rad van Fortuin. Dit kan ook weer te maken hebben met het verleden herhalen of rond blijven draaien in een bepaalde cyclus. Geen keuzes maken. Het gevoel hebben van ja, we zien wel waar iets toe leidt.
Met de zwaarde 2, besluiteloosheid. Anderen proberen gelukkig te maken in plaats van naar je eigen gevoel te luisteren. Waarom ligt hier die koning van zwaarden? De koning van zwaarden, universum. En daar wil ik even wat dieper op inkijken, op deze koning van zwaarden. Ik heb het gevoel namelijk heel sterk dat jullie in die koningin van kelken energie zitten. Ook met die zwaarde 2. Wie is die koning van zwaarden? Voor sommigen van jullie is de koning van zwaarden iemand waar je ja, een verleden mee hebt. Want we hebben het oordeel wat te maken heeft met het verleden en we hebben het rad van fortuin. En dit kan ook een bepaalde cyclus herhalen zijn. En het kan ook zo zijn dat je beseft, er verandert niets. Als ik zelf die controle niet neem over mijn eigen bestemming, want dit heeft ook te maken met ja, het goddelijke, het voorbestemde, je bestemming. Het besef, als ik geen controle neem, zelf geen beslissingen maak, dan blijft dit rad maar rondjes draaien. Er verandert niets. De persoon waarmee ik te maken heb, die koning van zwaarden, verandert niet. En het is nu tijd om iets af te sluiten en een nieuw hoofdstuk te beginnen met de wereldkaart. We hebben wel hele spirituele kaarten hier allemaal liggen. En we hebben de pentakels 8. Waarom? Ja, we hebben de staven 7 onder op het dek. Een kaart van je grenzen aangeven. En dit is ook een kaart die heel mooi past bij de kanarie die we zagen. Kijk, deze persoon is anders. Deze persoon staat hier en er zijn 6 staven die naar hem prikken. Dit zijn mensen die, ja, de schapen als het ware, die samen tegen je zijn. Samen klitten, tegen je zijn, je van onder proberen te prikken, maar je staat er eigenlijk al boven. Jij bent degene die anders durft te zijn. Het zwarte schaap, aangezien ik die vergelijking maak met schapen hieronder. Je bent het zwarte schaap in deze. Maar iemand die niet bang is om voor zijn mening uit te komen, om te staan voor waar hij in gelooft. En voor sommigen van jullie heeft het te maken met een werksituatie waarvan je het gevoel hebt, ja, dit is hetgene wat ik echt graag doe, dit is wat ik wil doen, maar dit is iets wat misschien heel vreemd overkomt, iets wat anderen niet begrijpen. En het kan zijn met die kaart spiritualiteit en praktijk en evenwicht, dat je iets doet in de richting van spiritualiteit en het gevoel hebt dat je omgeving ja, dit niet begrijpt. De interesses kunnen ja, op heel ander gebied liggen. Dus mensen kunnen dit raar vinden en ja, je vindt het moeilijk misschien om ervoor uit te komen. Maar ook om iets uit te dragen naar de wereld. Je wil niet buitengesloten worden. Maar ik heb het gevoel dat je nu dus inderdaad ervoor gaat kiezen om ja, je hart te volgen. Datgene te doen wat je gelukkig maakt. En datgene te doen wat je voldoening geeft. En dit kan ook met werk te maken hebben, zoals ik zei. Ja, je gaat je hart volgen. En die koning van zwaarden, het kan ook je eigen energie zijn geweest waar je in hebt gezeten. Ja, heel erg vanuit het verstand denken. Vasthouden aan bepaalde overtuigingen. Maar dit nu loslaten, meer luisteren naar je gevoel. Meer balans creëren. En die denkpatronen die, die overtuigingen, wat alles ja, gebaseerd is op feiten met die koning van zwaarden. Ja, dit brengt meer balans. Ook als het gaat om spiritualiteit en praktijk in evenwicht. Waarom ligt hier die zwaarde 2? De zwaarde 2. Van pentakels,
nieuw begin. En dit is iets wat praktisch met die pentakels, maar ook het materiële, het fysieke. Dingen die zich daadwerkelijk zullen veranderen. Dingen die tastbaar zijn. Dit kan te maken hebben met geld. Zeker met het Rad van Fortuin. Voor sommigen van jullie met die pentakels 8 heb je ergens heel hard voor gewerkt. En zul je inderdaad een bepaald resultaat hiervan zien. Maar onder de zwaarde 2. Dit heeft te maken met iets wat zekerheid biedt. Iets wat betrouwbaar is. Iets wat voor de lange termijn is. Iets wat je stabiliteit, zekerheid brengt. En je kunt je twijfels hebben of het inderdaad iets is wat je zekerheid brengt. Waarom ligt hier de zwaarde 2? Waarom ligt hier de zwaarde 2? De kelken 8. Een energie van de situatie verlaten. Die je niet gelukkig maakt. Je kunt altijd rekening hebben gehouden met anderen. Wat anderen ervan denken. Wat anderen ervan vinden. Het gevoel hebben je ook altijd te moeten verdedigen ten opzichte van anderen met die staven 7. Of altijd uitleg te moeten geven van, mensen vinden je misschien een vreemde vogel. Degene die anders is, zoals ik zei. Staven 9 onder op het dek. Dit is de gewonde strijder. Iemand die al heel veel heeft meegemaakt. Vermoeid is door een situatie. Kijk. Er kunnen issues zijn als het gaat om vertrouwen. En met die staven 7 en de staven 9. Het gevoel hebben dat er mensen tegen je zijn. Maar toch evengoed maar proberen te blijven pleasen. Toch evengoed het werk erin stoppen. En een soort van gevoel uitschakelen. En gewoon maar door blijven gaan. Op een bepaalde manier. Datgene wat diep van binnen komt, wat diep vanuit jezelf komt met die leeuwkaart, dat heb je eigenlijk als het ware onderdrukt. En ik zie daar nu dus verandering, beweging in komen. Er gaat een nieuw hoofdstuk beginnen. En voor velen heeft het te maken met je werk. Iets doen wat anderen totaal niet verwachten, niet begrijpen. Maar iets wat wel jou gelukkig maakt. Waarom ligt hier het Rad van Fortuin? De sterkaart. Wauw. De sterkaart is ook een kaart van balans, is een kaart van je bestemming. Dit is een kaart van de weg geleid worden. Wensvervulling. Datgene doen wat jou een goed gevoel geeft. Je bestemming volgen. Wauw. Het Rad van Fortuin universum. Nog een kaart voor het Rad van Fortuin. En dan hebben we de keizer die controle nemen. We hebben de ridder van staven. Gedrevenheid, passie. Actie ondernemen. 2 vuurkaarten. De keizer. Dus ram en boogschutter. Actie ondernemen. Uitgaande energie. Groei. Zie ik. En voor sommigen van jullie zie ik ook dat een persoon die inderdaad emotioneel niet beschikbaar is,
dat je daar een beslissing over gaat maken. En dit kan iemand zijn die balans wil brengen in een situatie. Dit kan iemand zijn die vraagt om een tweede kans met het oordeel en het rad van fortuin. Een vaderfiguur. Het kan iemand zijn die wat ouder is. Of iemand die gewoon heel erg de dingen doet volgens zijn eigen overtuigingen. Niet wil veranderen, heel koppig is, heel star is. Ja, en dit kan iemand zijn die inderdaad een situatie tussen jullie beiden wil healen. En ik zie je inderdaad dan je grenzen aangeven met die staven 7. En je doet het even goed. En het maakt niet uit wat deze persoon in het verleden, en dat zul je zelf weten als dit resoneert met je. Dit kan iemand zijn die je ook echt... ja, teleurgesteld heeft. Iemand die in de kou heeft laten staan. Iemand waar je wellicht een toekomst mee zag. En iemand die je verlaten heeft. Iemand die dacht dat het gras groener was aan de andere kant. Iemand die er echt voor heeft gezorgd dat je heel veel kracht nodig hebt gehad om te healen van een situatie. Maar dan komt balans. En er is iemand die je gaat helpen. Er is hulp in je omgeving. En ik heb ook het gevoel dat hulp kan zijn in de vorm van familieleden, vrienden. Een goed advies wat iemand je geeft. En je gaat jezelf niet meer wegcijferen als het gaat om deze persoon. Je gaat vooruit, je gaat zelf die controle nemen en je weet waar je naartoe wil. En een situatie die heel vermoeiend is geweest met iemand die je wellicht ook niet vertrouwt, maar iemand die je wel steeds het voordeel van de twijfel hebt gegeven, heb ik het gevoel, ga je achterlaten. In plaats van die ander proberen, de situatie met die ander gelukkig... harmonieus te laten blijven, heb ik het gevoel dat je nu voor je eigen balans gaat kiezen. En niet meer jezelf vergeet, maar voor jezelf zorgen. Focus op jezelf en focus op datgene wat jou gelukkig maakt. Dus kijk hoe het resoneert. Het kan te maken hebben met een persoon waar je een relatie mee hebt of hebt gehad. Het kan ook te maken hebben met een werksituatie. Iets waarbij je het gevoel hebt, gewoon heel... anders te zijn en dingen onderdrukken om ergens bij te willen horen. En ik heb het gevoel dat je daar afscheid van gaat nemen. Dat je nu echt gaat doen wat van binnenuit komt en wat jou gelukkig gaat maken. Laat de wereld zien wie je echt bent. Geloof in het onmogelijke en iedereen zal winnen. En onder op het dek hebben we de Pentakels 10. En dit is een hele mooie kaart. Dit staat voor voorspoed. Dit staat voor stabiele relaties. Betrouwbare relaties. Dit staat voor een hele mooie financiële toekomst. Iets opbouwen. Stabiliteit en zekerheid. En de personen die echt bij je horen, die echt voorbestemd zijn om je weg met jou te bewandelen. Dit zullen niet de mensen zijn die hier van onder prikken met die staven. Dit zullen mensen zijn die naast je blijven staan. Met de Pentakels 10 heb je liefdevolle, betrouwbare mensen in je omgeving, in je vriendenkring, in je familie. Die met jou mee je pad zullen bewandelen. Ja, dus het is nu belangrijk om de dingen objectief te zien. Vertrouwen op je innerlijke wijsheid. Maar ook je hart volgen, je intuïtie volgen. En je niet laten leiden door angst.
En niet bang zijn voor eventuele reacties die er komen wanneer je jezelf echt durft te zijn of wanneer je jezelf durft te uiten. Dus ja, dit is de boodschap. En als het resoneert, geef mijn video een like. Met die kaart balans, gematigheid onder op het dek, ja, heb ik echt het gevoel, er komt helende energie. Er komt balans. En kalmer vaarwater, ja, kalmte, heeft die kaart ook mee te maken. Dus ja, resoneer het, laat een reactie achter en ik, ja, jullie zien me morgen weer. Dus tot morgen, dag!